harte welkom bij de lustrumfilm van het Juridisch Loket. Foto's van vlak voor het begin van het Juridisch Loket. Tjongejonge, wat waren ze allemaal tegen? Op deze foto's staan mensen die nog steeds bij ons werken, al 5 jaar lang. Ik heb 30 jaar bij het bureau rechtshulp gewerkt en ik werk nu 5 jaar bij het loket. Het is ontzettend leuk werk, dat vooropgesteld, maar ik loop af en toe wel eens tegen wat bureaucratie aan. Ik heb er inmiddels 5 jaar op zitten bij het loket en eigenlijk wordt het alleen maar leuker. 5 jaar het Juridisch Loket, ik voel me helemaal thuis. De opening van Almere. De voorpagina van de Telegraaf met minister Dolle en zijn danseressen. Het Juridisch Loket kan eigenlijk alleen maar functioneren met haar partners. Hier heb ik 2 voorbeelden. Bijvoorbeeld de Stichting Lezen en Schrijven, waar we veel mee samenwerken. En bijvoorbeeld deze foto van de ondertekening van een convenant met de Consumentenbond. Gefeliciteerd met jullie jubileum. Ik hoop dat we nog beter en intensiever gaan samenwerken voor de toekomst. Nou, het Juridisch Loket heeft in de afgelopen 5 jaar echt een plek verworven in het juridische speelveld. Eigenlijk tegen mijn verwachting in. Een foto van onze allereerste publiekscampagne. We waren overal te zien, op de bussen, op de stations en op de regionale televisie. En daar waren we trots op. Conflict op uw werk? Bel voor gratis juridisch advies het Juridisch Loket. Uw wegwijzer in recht, met 30 vestigingen, altijd dicht in de buurt. Ja, dit is een hele mooie foto. Een plaatje van de opening van het Europees Consumentencentrum, wat ondergebracht is bij het Juridisch Loket. Met de Eurocommissaris voor Consumentenzaken, mevrouw Cuneva. Het lusteren voor het Juridisch Loket is voor mij een moment van feestvieren. We hebben 5 jaar goed opgebouwd, een mooie organisatie neergezet en nu is het het moment van uitbouwen. Kennis is macht, karakter is meer, proficiat. Het Juridisch Loket streeft naar een snelle en een serieuze dienstverlening. Nu ook via de chat. Kijk, het Juridisch Loket helpt zelfs de vakbladen. Hier staat een mooi artikel over onze forumparticipatie op viva.nl. We zijn ook bezig met chatten. We blijven vernieuwen. Ja, Terneuzen. Een krantenartikel over Terneuzen. Daar heeft het Juridisch Loket een buitenspreekuur ingericht. Dat is een groot succes. Misschien wel een idee om ook verder in het land uit te rollen. Toen 5 jaar geleden het Juridisch Loket begon, kregen wij als advocatenorde veel klachten. De laatste 2 jaar heb ik niks meer gehoord. Het is goed dat het Juridisch Loket er is en wat ons betreft op naar de volgende 5 jaar. Ik denk dat het voor de bewoners van de slachthuisbuurt een meerwaarde is om op een hele simpele, eenvoudige, laagdrempelige manier gebruik te kunnen maken van de diensten van het Juridisch Loket. Een contract met de NCRV voor het programma Recht in de Regio. Het Juridisch Loket op landelijke televisie. Voor deze mensen is het nu goed afgelopen dankzij tussenkomst van kassa. Maar andere mensen hebben ook van alles geprobeerd om hun geld terug te krijgen. Op een groot deel van de uitstaande rekeningen wordt tegenwoordig een incassobureau gezet. Ze dreigen met van alles, maar niet altijd terecht. Niet zomaar iets ondertekenen, maar laat je eerst goed informeren. Nou, het Juridisch Loket kan mensen verwijzen naar een gezamenlijke advocaat. De werkgevers maken steeds vaker gebruik van de zogenoemde vaststellingsovereenkomst. Realiseer je dat je een ander belang hebt dan je werkgever? Uw contactformulier invullen op juridischloket.nl. Dan bundelen zij alle klachten en inventariseren alle mogelijkheden. Hartelijk dank allemaal. Kijk, het winkelmuntje van het Juridisch Loket. Een echt collectors item. Toen die pas uit was, werden we veel gebeld door liefhebbers die hem graag wilden hebben. Dat doet me denken aan de vele beurzen waar we hebben gestaan en waar we dit konden gebruiken. Heel veel partijen waarmee we samenwerken, zoals bijvoorbeeld de rechtbanken, daar hebben we dit ding veel uitgedeeld. Voorkomen is beter dan genezen, dus kom naar het Juridisch Loket. Ik merk dat we steeds meer klanten krijgen. 5 jaar Juridisch Loket en nog geen grijze haren. En met dank uiteraard voor onze hoofdsponsor, de Raad voor Rechtsbijstand. Ik stel voor dat we in de toekomst nog heel veel dozen gaan vullen.